Senador Contact, welkom. Bom ministro que nós vez mais aqui tem a entrevista com programa rato for de hora que acostumar com né. A nossa volte hora mirando diferentes atividades na que mais criado. E também nós que lá espaço para deixar em light para não por enfocar para não programa de mais, pero nós temos evitar que nossa palavra com né. Então inversionista holandês, pero também foi de África, que mendi nós também conversar tópico mais interessante. Recentemente, ela sinta como ex-presidente de Kosovo, anto também conversar com nós, sua ideia não paco nós isso de Kosovo, mestre de inversionista, mestre de boost econômico, pois seguro tá algo vale a pena para nós por assim também, sa mais DJ. Primeiro que nós já vamos vir nosso invitado, me que pedir duas coisas, me que pedir o share o programa, anto se você pode ou share, mande de meu grupo na de WhatsApp quota. Modo como assim depois subir e join nós, para nós de hora com nota costumbra. Lagami do nave aqui também. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 di già luna per viernes for di setor de mente te cu setor de noche pa turno servizio nan off pa transita. Si vuoi che transita pa già sabra, tambe por ora. Per scoge pa travosita, riba aqualectra.com e provecha mezz'ora pone bo documento na cerca pa bo visita cerca nos vai mais fácil. Sì, Aqualectra su centro di cliente volta clapa servivo na e momento como ta comini abo. Sim, me tem back. Danke na bos nango to sige nos, mas não pedi share o programa, compartilhar isso aqui com o nan, modo que assim né, mais né te sube hoje aqui e join nos dentro do programa aqui. Me também conversar com um inversionista, que também vem com uma ideia magnífica, segundo a mim para Kosovo, pero vamos escutar de Subana, então nós estamos pendentes hoje para depois nós escutar outro mana não também. Den é caso aqui o programa também está na holandês, que me também switch me na holandês. Dan laat ik even welkom heten aan meneer Bob. Goedemorgen is, of goedemiddag is bij jou. Middag. Goedemiddag, oké. Ja, het is net goedemiddag hier. Oh, het is net goedemiddag daar. Ja, bij ons is het ook nog goedemiddag. Het is hier in Nederland 4:10. Ja, en bij jullie, hoe laat is het? Het is net middag geworden bij jullie. In Afrika we zijn 6 uurtjes onder Curaçao. Dus we zijn 4 uur verschil met Curaçao wij vanaf hier. Het is hier nu, even kijken, 2:30. 2:30. Als ik het goed zeg. Ja, het is 2:30 hier nu. Dus Afrika, Oost-Afrika zit, West-Afrika zitten wij nu. Dus dat is precies aan de kant. Morgen gaan we naar West-Afrika terug. Naar Oost-Afrika weer terug, andersom. Ik kijk altijd vanaf boven. Dus ja, we zijn aan het reizen. Als u misschien de filmpjes op social media heeft kunnen volgen. We reizen eigenlijk op dit moment heel Afrika door. Dus je werkt met tijdsverschillen van 1 tot 2 uur. En dat is eigenlijk allemaal goed te doen. Curaçao is natuurlijk een andere kant. Curaçao is het nu 9:50. En bij ons hier in Nederland is het 3:50. Maar Bob, wij gaan even kletsen over uw ideeën voor het eiland Curaçao. Jij was laatst bij minister-president Pisas geweest. Maar daarvoor wil ik even de ruimte geven, zodat je even jezelf kan voorstellen aan onze volgers. Wie is Bob? Ja, mijn naam is Bob Ulte. Zoals u inderdaad in het gesprek al aangaf, mijn papiamento is niet heel sterk. Maar in principe kon ik nog volgen dat u zei dat ik inderdaad een Nederlander ben. Dat klopt. Ik heb een Nederlands paspoort. Voor de rest heb ik heel weinig met Nederland. Ik woon ook niet in Nederland al jaren niet meer. Zelf woon ik in het Midden-Oosten, in Dubai, al een paar jaar. Ik reis heel veel naar het Verre Oosten toe, op en neer. Ik reis veel op dit moment naar Afrika toe. Een aantal jaren geleden zijn wij begonnen met een project. 2 van mijn vrienden zijn begonnen in Afrika met een charity foundation. Nou, dat bleek uiteindelijk, die charity die begon uit te groeien tot iets veel groters. Men begon met weggeven van waterputten, scholen, het klassieke, echt charity werk, foundation werk. Later is door ons besloten om daar een stukje microkredieten aan vast te gaan plakken. En die microkredieten zijn eigenlijk hele kleine kredieten. We gaven boeren, leenden wij geld om zaad te kopen of een koe of een kip of iets dergelijks. Dat is omgeslagen uiteindelijk werden dat motorfietsen. Je ziet dat Afrika eigenlijk op dit moment de allersterkste, snelst groeiende continent is qua economie.
Wat hier in Afrika gebeurt is bijna ongelooflijk. Het Afrikaanse continent begint nu eindelijk zijn natural resource die ze hebben. Dus zeg maar alles wat ze hier uit de grond kunnen halen, beginnen ze te gebruiken. De infrastructuur hebben Chinezen hebben dat heel goed gebouwd hier. En je ziet eigenlijk dat de welvarendheid in China heel snel omhoog gaat. Dus we zagen heel veel logistieke beweging in Afrika. Je ziet dat Afrika nu hele fases overslaat. Dus dingen die wij zeg maar aan het renoveren zijn, daar komen zij niet eens aan toe. Ik zeg altijd, ik maak altijd het voorbeeld. In Europa en in de Caribbean ook hebben wij huizen gebouwd met draden. En met internet met draden door je huis heen. Hier gaat men een enkel wifi over. Men slaat de hele fase over. Dus de ontwikkeling van alles gaat hier veel sneller. Waar wij begonnen vroeger met een hele grote dikke televisie van Philips. Dat werd een kleurentelevisie. Dat werd vervolgens een plattere televisie. En dat is tegenwoordig een televisie van 1 centimeter. En inmiddels zegt iedereen, laat de televisie zitten. Geef mij maar een iPad of een iPhone. Die fase is men hier inmiddels ook in. Maar gaat in 1 keer door. Dus de vraag naar goederen is hier eindeloos groot. Wij zagen in onze minikredieten, wat eigenlijk echt in de jungle was in Oost-Afrika en Oeganda. Vooral Kenia, in die regio, zagen wij onze microkredieten eigenlijk heel makkelijk switchen naar elektriek vervoer. Dus naar motoren en naar elektrisch. Dus echt naar motoren. Gewoon met verbrandingsmotoren. En wat er eigenlijk vervolgens gebeurde was dat wij zeiden, ja, we kunnen wel motoren blijven stoppen in Afrika. Maar waarvoor gaat dit niet op een verantwoorde manier? Er is hier een onwaarschijnlijke hoeveelheid. Je telefoon ging net even wachten, want ik hoor je niet meer. Ik denk dat je heel even eruit de studio moet gaan en dan weer erin. Ja, ik werd gebeld. Ja, nu ben je wel. Nu hoor ik je weer. Ja, je vertelde over de motoren, maar dat fase is eigenlijk denk ik snel gegaan. Nu zijn jullie richting elektrische motoren. Je bent weer gebeld. Nee, je bent weer gebeld. We horen je niet. Ik ga proberen even kijken of ik jou nog... Even kijken, hoor jij mij? Nee, ik hoor je niet. Ik denk dat je uit de studio moet en dan weer erin. Dan kunnen wij het gesprek nog volgen. Nós estamos apoiando aqui com inversionista, que recentemente vai ser com o ministro-presidente da Show, com plan, e nós podemos ir no Facebook, bastante reação, mas visa no positivo para o plan. Aqui então pensei nós decidiu aí, vamos conversar com o inversionista, ou aqui com o plan, e que a gente pensa para ter ideia, de entre outros, é bom, mas a gente explica aqui de corrente na Show, e também outra ideia na companhia tinha desarrollando aí na África. Hoop ik naar op onze website bob.aco. En op momento mira outro. Ja, je bent er weer. Ja, je vertelde net over jullie dat hele Afrika gebeuren. Ja, en uiteindelijk zijn we met Suzuki gaan praten. Hebben gezegd, jongens, dit kan beter. We moeten niet proberen om productie die in China en nu ook in India inmiddels verboden wordt te verplaatsen naar Afrika, om daar het continent te gaan vervuilen. Dat is een beetje onzinnig. We zien eigenlijk dat wat er nu gebeurt is eigenlijk de problemen die ze 20 jaar geleden in China hadden en in India, waar je ernstige vervuiling in de steden kreeg. Dus heel erg luchtvervuiling, maar heel erg geluidsvervuiling. Dat men dat daar heeft opgelost door te komen met elektrische motoren. Nou, uiteindelijk zijn we met Suzuki in gesprek geraakt, Suzuki Yingcheng. En daar zijn wij tot een deal gekomen om de motorfiets uit 1984, de meest verkochte motorfiets ter wereld, om die om te bouwen naar een elektrische motorfiets. Nou, dat wilde men niet, want men zei van waarom ga je van een heel ouderwets model nou een heel modern ding maken. Eigenlijk een Trabant maak je een Tesla, waarom doe je dat? Ja. Nou, dat is heel eenvoudig. Omdat waar de wegen slecht zijn, waar er niet veel reserveonderdelen ter beschikking zijn, en waar het personeel niet zeer hoog opgeleid is om heel hoog opgeleide motoren goed te krijgen, moet het reparabel zijn. Je moet het kunnen maken, kunnen repareren en je moet van niks afhankelijk zijn. En sterker nog, als we hem elektrisch maken, dan heb je nog minder storingen als met de gemotoriseerde motoren en je vervuilt niet. Nou, dat is uiteindelijk een strijd geworden van ruim een jaar. Daar hebben wij een behoorlijk bedrag in moeten investeren samen met Suzuki. We zijn partners geworden, daar hebben we exclusiviteit gekregen voor Zuid-Amerika en voor Afrika op ons model. Dit model hebben we eigenlijk volledig doorontwikkeld tegelijkertijd met een app, waarin we de motor centraal stellen.
En waar je de motor eigenlijk kan volgen en kan oproepen voor ritjes. Uiteindelijk omdat wij besloten toen Suzuki zei, ja, nu begrijpen we eigenlijk wel dat wij ons marktleiderschap in Afrika verloren hebben. Wij willen graag partner van u worden. Dus uiteindelijk is Suzuki partner geworden. Omdat wij natuurlijk veel banen creëren met ons bedrijf. En de app hebben ontwikkeld en eigenlijk het hele feest aan het doorzetten zijn. Ziet men nu dat men deze taxis als taxi gaat gebruiken. Dat is ook de reden waarom mensen bij ons eerst die microkrediet willen hebben. Omdat ze met die motor geld kunnen verdienen. In Oost-Afrika heet een taxi een boda. Dus een boda, dat is een ander woord voor taxi. En op een gegeven moment hebben wij gezegd, ja, hoe gaan we die dingen nou eens goed op laten vallen, dat mensen van heide en verre kunnen zien dat er een taxi aankomt, een boda. Ja. Nou, toen hebben we gezegd, in Amerika zijn de taxis geel, in Thailand zijn ze roze en in Australië felgroen. Laten we die dingen oranje maken, dan kun je ze van een grote afstand zien. Dus toen werd het de Orange Boda. Alleen toen wij het logo gingen maken met een doorgesneden sinaasappel, wat eigenlijk een orange is, dachten we, ja, er moet wel een kleurletter op. Dus toen hebben we de zadels blauw gemaakt. En zo kwam de naam Blue Orange Boda. Dus het is niet Bob van Bob, maar het heet eigenlijk een Blue Orange Boda. Het is makkelijk in de app, het is makkelijk te onthouden. Mensen herkennen het. Het logo is goed herkenbaar. Zo is de naam ontstaan. En op hetzelfde moment dat we dat eigenlijk deden, toen werd het eigenlijk steeds leuker. Want toen zagen we eigenlijk dat wij dus eigen fabrieken belden en Suzuki als partner hadden. Toen begonnen overal ook mensen ons te helpen. Dus we kregen steeds meer partners. Inmiddels hebben we een heel batterij aan partners gekregen wereldwijd. Die ons graag willen helpen bij het voortzetten van onze missie. Om nu de missie in de missie, zeg maar. Om de vervuilende motoren te vervangen door schone motoren. Als ik dit hoor, is het zeker een thema van actualiteit. Als je het bekijkt vanuit bijvoorbeeld hier in Nederland, is er ook een hoop gedoe met dat stikstof gebeurde. Op Curaçao heb je daar ook een aantal gedoe met de raffinerij die nog zou moeten starten. Als ik het goed begrijp dan, jullie product, dat is een soort van redding voor het hele milieugebeuren? Nou, nee, het is geen redding. Ik denk dat het, als je in China goed gaat kijken, dan zie je in China eigenlijk, en in India begint het ook heel langzaam te zien. Ga naar een grote stad in China en ga daar in de spits lopen. Daar is het inmiddels stiller. Als ik op de Oranjestraat sta in Curaçao. Men rijdt allemaal elektrisch, alleen daar zijn de wegen gewoon heel goed. En dat zien we natuurlijk in Afrika als grootste probleem, slechte wegen. Dus daarvoor zijn die dingen echt gemaakt voor slechte wegen en voor heavy use. Alleen toen kwam ik via in contact met een aantal mensen op de Antillen. Mijn familie komt ook van Antillen, ik heb daar familie wonen. Die hebben een restaurant ook, Roosendaals, op de Penstraat. En die zei tegen mij, Bob, heb je wel eens goed gekeken op Curaçao? Want eigenlijk zien wij hier op Curaçao eigenlijk ook best nog wel ruimte voor brommers en motoren. Want dat zie je namelijk in de hele Caribbean, behalve op Curaçao. Gaat men naar Bonaire, gaat men naar Aruba, ziet men heel veel scooters rijden. Nou is het wegen net op Bonaire goed. Op Aruba is dat ook een stukje beter. Maar ga ook kijken naar Santo Domingo. Daar is gewoon heel veel scooterverkeer. Daar gebruiken mensen scooter als een serieus vervoersmiddel. Motoconcha. Toen ben ik naar Curaçao gegaan, omdat ik het gewoon graag wilde weten en wilde zien. Omdat wij op Curaçao natuurlijk een aantal fiscale voordelen hebben. We kunnen daar een mooie hub bouwen. Curaçao is gelukkig geen Nederland, dus dat scheelt voor ons fiscaal. Dat is voor mij een overweging. Omdat ik niet in Nederland wil wonen, eigenlijk met Nederlands niets van doen wil hebben. Om fiscale redenen ook. Maar ook omdat ik gewoon geen vertrouwen in de huidige regering daar heb. Dat mag ook gezegd worden. Dat is ook de reden waarom wij de uitnodiging van een ander eiland hebben afgeslagen, wat toevallig een gemeente van Nederland is. Daar gaan wij wel beginnen ook met het neerzetten van de scooters. Daar zijn we heel blij mee en heel trots op dat die mensen kunnen helpen, milieutechnisch. Maar ik kwam op Curaçao en toen werd het eigenlijk heel leuk, want toen gingen we eens goed kijken, toen heb ik een onderzoek gedaan. En dan kom je er eigenlijk achter dat de besteding van de toeristen op Curaçao, laat ik het anders zeggen. Curaçao is afhankelijk van zijn inkomsten. Normaal hebben ze de inkomsten van de raffinaderij, van de isla. Ja. Maar en ze hebben de inkomsten van de haven en het toerisme. Probleem 1 is dat Amerika zijn handdoek heeft gelegd op Venezuela. Waardoor eigenlijk de hele raffinaderij stil ligt. En het is de vraag of dat die ooit nog wel opgestart gaat worden. Maar daar zitten wel heel veel mensen nu thuis. Wat gewoon hoog en goed opgeleid personeel is. Wat Curaçao heel hard aan het werk graag aan het werk zou zien. En waarvan wij zeggen, ja, maar dit is gewoon goed personeel, goede mensen, goede medewerkers. Waarom doet men daar niks mee? Ja, er is op dit moment gewoon geen trade.
klopt. Maar Curaçao is wel voor mij de perfecte hub. Want Curaçao is groot genoeg, het is een land. Het is groot genoeg, maar het is klein genoeg om het overzichtelijk te houden. Dus wij zeiden, ja, als wij naar Curaçao gaan, kunnen wij best wel een assemblage daar bouwen. Omdat het fiscaal zeer aantrekkelijk voor ons is. Om die te gebruiken, omdat we veel vraag nu uit de omringende landen hebben. We hebben veel vraag nu uit, noem het op, Colombia. We hebben vraag uit Brazilië. We hebben vraag inmiddels, Santo Domingo wil het graag. De andere eilanden willen het graag. Van, joh, zou we niet een assemblage daar kunnen bouwen? Nou, dat was stap 1. Dus Aruba begon ook te trekken. Jongens, waarom doe je het niet op Aruba? Dus nou, voor mij is Nederland natuurlijk wel leuk, omdat ik wat met Curaçao heb. Ik vind Curaçao een leuk land. Ik vind het gezellig daar. Ik vind de sfeer prettig. Men spreekt in Nederlands, wat ik ook wel heel leuk vind. Maar het is wel een aangelegenheid van de Curaçaoenaar, van de Arubaan. Van de Antilliaan. Daar is het wel een aangelegenheid voor. De Antilliaan moet dit willen. En is de Antilliaan daar klaar voor? Nou, dan moet je onderzoek gaan doen. Dan zie je dat de economie in Curaçao natuurlijk zwaar te verduren heeft, ook door de COVID-crisis. Men is zwaar afhankelijk van het toerisme. Op dit moment meer dan ooit. Omdat, zoals gezegd, die raffinaderij plat ligt. Tegelijkertijd krijg je nu een beweging dat we ons moeten afvragen waarom de toeristische sector, die ooit zo verschrikkelijk succesvol was op Curaçao, op dit moment een beetje onder vuur ligt en waardoor ze het zwaar hebben. Maar je gaat daar een stapje te ver. Je bent, neem ik aan, dus in contact, had je contact met de minister-president van Curaçao, meneer Pisas, en dan heb je dit verteld. Hoe was je gesprek met hem? Nou ja, dat is later gekomen. Toen wij natuurlijk ons goed onderzoek hadden aan en ons goed hadden ingelezen op Curaçao. Toen bleek het pas net de verkiezingen waren aan de gang. Meneer Pisas is toen verkozen tot minister-president. Nou, er is een periode tussen zijn moment dat hij verkozen is en zijn inauguratie. Vanwege alle goedkeuringen die dan moeten komen. We hebben 2 gesprekken gehad, die waren zeer positief. Ik moet zeggen, mijn petje af voor de voortvarendheid waarop meneer Pisas te werk gaat op dit moment. Zeker ook meneer Cooper die erbij zat, andere ministers die daar aan meewerken. Bijzonder voortvarend. Tot op heden niets om aan te merken. We hebben het hele plan uitgelegd. We hebben ook uitgelegd van jongens, luister, wij kunnen veel meer toevoegen dan dat we nu doen. We kunnen voor werkgelegenheid zorgen. We kunnen nog een aantal problemen tegelijkertijd aanpakken, omdat we ook voor Curaçao zelf iets willen betekenen. Wij zullen niet werken met buitenlanders. Het is een Antilliaanse aangelegenheid, dat moet het ook blijven. Dus wij willen in ons bedrijf mogen niet meer dan 10% buitenlanders werken. Het is ooit een keer een regel geweest van 80-20. Ik ben van mening dat je dat op 90-10 ook prima kan doen. Wij willen het een Antilliaanse aangelegenheid hebben, zeker binnenlands, maar ook naar buitenlands voor de export. Dus we pakken tegelijkertijd, willen we de assemblage en de recyclage aanpakken, dus de recycling van de oude motoren. Tegelijkertijd willen we assembleren daar, zodat we kunnen exporteren de vraag die we zullen gaan krijgen nu van de landen om ons heen, om Curaçao heen. Maar tegelijkertijd is er ook nog een binnenlands probleem op te lossen. Wij denken dat wij een toegevoegde waarde kunnen bieden aan de hele toeristische sector en aan de retailsector in Curaçao. Wat mij namelijk uit onderzoek nu blijkt, is dat heel veel toeristen komen op Curaçao, maar die blijven eigenlijk veelal in een hotel hangen. Dat is goed voor de hotellerie en dat is goed voor de hotels, maar dat is niet goed voor de lokale economie. Dat betekent dat je nu, zoals je in Willemstad ziet, dat de winkels leeg komen te staan. Dat kan de bedoeling niet zijn. De toeristen moeten hun hotels uit en lokaal gaan eten en drinken in restaurants, barretjes. De toeristische sector moet gaan floreren, ook buiten de hotels. Het is niet de bedoeling dat we all-inclusive resorts bouwen, want dan krijgen we situaties zoals je dat ziet op de Dominicaanse Republiek. Mensen worden ingevlogen, worden naar een hotel en zitten vervolgens 10 dagen op een resort, komen er nooit af. Ja. Daar heeft de lokale economie niks aan en de lokale bevolking niks aan. Nou, maar hoe was de reactie van de overheid, in dit geval meneer Cooper en meneer Pisas? Men onderschrijft wel die problematiek natuurlijk grotendeels. Men onderschrijft dat er iets moet gaan gebeuren. Men is ook van mening dat wij iets moeten doen voor de Antilliaanse bevolking. Er moet iets gebeuren, er moet werk gecreëerd worden. Dat is prioriteit nummer 1. En wij hebben gezegd, wij kunnen werk creëren. We hebben genoeg banen die we kunnen creëren natuurlijk op de assemblage op termijn. Maar we kunnen tegelijkertijd ook veel werk creëren, direct en indirect, op onze tankstations die we zullen moeten bouwen voor de elektrische motoren. Want er moeten swapstations komen, waar mensen de batterij kunnen wisselen van hun brommer en scooter. Er zullen ook Bob Villages komen, waar de mensen scootertjes kunnen huren, kunnen leasen. En op middellange termijn ook kunnen repareren als dat nodig is. Er ontstaat een gigantische bak werkgelegenheid
die wij eigenlijk creëren op de Antillen. Tegelijkertijd zullen wij heel erg de logistieke bewegingen motiveren. Want wat je ook op Curaçao zal gaan meemaken, wat wij nu in een wereldwijde trend zien, en dat is op Curaçao nog een klein beetje achterblijvend op dit moment, dat heeft ook te maken met de graad van automatisering, is de bezorging. De bezorging zal een hele grote vlucht gaan nemen. Dat betekent logistieke beweging van mensen die iets bestellen en het thuis bezorgd krijgen. Ja, klopt. Niet alleen van eten en drinken, maar ook van webshops. Dat zijn allemaal hele kleine logistieke bewegingen die we eigenlijk wereldwijd zien. Alleen op Curaçao wordt er bijna Maar nog niet bezorgd. dat betekent dat jouw idee is niet alleen gericht op de toeristensector. Nee, absoluut niet. Het is duaal. Het is breder wil je dat inzetten. Want je hebt natuurlijk wel het is niet meer geruchten, maar het schreeuwen van mensen die zeggen van zeker van de taxichauffeurs, deze mensen die komen en onze baan die is dan kwijt. Heb je dat gehoord? Ik vind dat heel mooi. Ik heb een aantal gesprekken gevoerd met de taxibranche. Aan de ene zijde hebben we TSA, dat zijn Enjoy, onder andere met al zijn companen. Die hebben ook heel duidelijk uitgelegd wat er aan de hand is. Nou, die onderschrijven ook hun problematiek. Hun problematiek zit hem veelal erin dat ik reis de hele wereld over. Is dat er compleet geen enkele automatisering in de taxibranche is. Dat is probleem 1. Ja. Toeristen weten werkelijk letterlijk niet waar een taxi vandaan komt. Als je de moderne toerist die op het eiland komt wil servicen, zijn hotel uit wil krijgen, dan zou je in ieder geval moeten zorgen dat er een geordend en georganiseerd taxibranche is die voor de hotel staat, die mensen kunnen oproepen met een app waarin ze een taxi vragen. Nou, dat is er niet. Ik heb letterlijk zelf 3 weken ruim op het eiland doorgebracht en ik kom nagenoeg de hotels niet uit zonder dat ik een eigen auto ga huren. Dat is helemaal de bedoeling van de taxibranche niet. De taxibranche is juist de branche die de toerist rond zal moeten rijden. De taxibranche heeft niet het geld en niet de organisatie op dit moment om volledig en heel snel te automatiseren. Gelukkig heeft TSA nu met Hubert wel een goed iemand aan het roer staan die zegt die automatisering moet er komen. Die automatisering die is er, die komt er, die app die is er, dus die gaat nu werken. En dan zal men in georganiseerd verband, maar zolang je met losse vergunningen werkt, is dat altijd moeilijk. Want wat er feitelijk gebeurt, is dat er een centraal iemand moet komen die de ritten verdeelt. Nou, het vertrouwen onderling is niet dusdanig groot dat men de capaciteit heeft en ook de financiering heeft om dat te organiseren. Alleen ik vind dat het hele personenvervoer in kleine of in grote groepen georganiseerd zou moeten gaan. Want dat is namelijk in het belang van Curaçao. Niet alleen van de taxichauffeurs en de taxibranche, maar ook in het belang van het eiland zelf. Nou, wat ik heb aangeboden aan de taxichauffeurs, want ze hebben nog een probleem, dat kwam later boven water. Officieel eindigt de taxivergunning van een taxichauffeur bij 65 jaar. Ik heb gezegd, dat is eigenlijk een groot probleem, want je neemt een ondernemer zijn asset af. Dat mag niet gebeuren. Dat is niet wenselijk, dat is niet wenselijk voor de chauffeur en ook niet voor zijn familie, die broodafhankelijk is van die vergunning. Maar dit is een stelsel. Dit is al jarenlang aan de gang, is een jarenlange discussie. En ik heb aangeboden van jongens, als ik nu met de overheid ga praten, dan wil ik dat best meenemen in mijn onderhandeling, waar ik ook de fabriek breng en ook een aantal andere assets voor het eiland meebreng. Want voor mij is het belang namelijk veel groter als dit. Ik zie alleen maar brood in een georganiseerde taxibranche die zelf supporting is, maar wel mensen een goede boterham kunnen verdienen. Als dat ophoudt op 65, dat is niet goed. Dus ik heb gezegd, dat heb ik ook aangeboden, om een sociaal vangnet te maken, waarin wij als bedrijf zeggen, wij zullen alle mensen, indien zij dat wensen, na hun 65e in dienst nemen tot 70 of 72 jaar, wat men wenst, waarin wij garanderen dat er een meer dan marktconform salaris beschikbaar is voor deze mensen. Daarmee is hun pensioen gegarandeerd. Ik heb dat ook aan de vakbond voorgelegd. Nou, daar kreeg ik 0 op het request. Daar werd ik liever weggekeken, want daar was de mevrouw van Sinusta, die was bijzonder van mening dat het ontzettend goed gaat op het eiland. En dat het qua economie bijna door het plafond gaat. Ik heb haar letterlijk aan tafel gevraagd waar ook Italiaanse mensen bij zaten. Mevrouw, dan ben ik verkeerd ingelicht, want mijn idee was dat de chauffeurs al jaren vragen om automatisering, wat niet gebeurt. Ik wil ook graag als bedrijf iets toevoegen. Wij hebben ook aangeboden om niet alleen de taxi
om niet te automatiseren. We hebben ook aangeboden om de displays die men al jaren wenst, om reclame te kunnen voeren. Hebben wij aangeboden, omdat wij vinden dat de taxichauffeurs het drijvend hart zijn van het personenvervoer. Het personenvervoer is in handen van de Antilliaanse taxichauffeur, daar moet het ook blijven. Alleen dat moet georganiseerd worden. Daar hebben wij geen belang bij. We hebben een belang bij, een indirect belang, omdat dat de toeristische sector goed op de kaart zal zetten. En er is een landsbelang bij voor Curaçao, waarmee men de retail weer aan de gang kan krijgen. Het kan niet zo zijn dat het belang ongeorganiseerd blijft, want mijn vraag is dan, als de mensen die er nu tegen zijn, en ik ben er heel eerlijk in, ik wil ook alle mensen bij deze uitnodigen, ik ben over 14 dagen ben ik op Curaçao weer, om een bijeenkomst te hebben met alle taxichauffeurs, waarin ik graag de discussie aanga met de mensen van de vakbond, een open discussie, dat wij discussie maar eens aangaan wat er nou nodig is en wat ik heb aangeboden. Als ik aanbied om de taxichauffeurs van een pensioen te voorzien, tegelijkertijd eigenlijk het wagenpark wil vervangen en verversen en tegelijkertijd hun wil automatiseren, zal dat in de komende jaren, zolang zij nog een eigen vergunning hebben en zich bij ons aansluiten, hun alleen maar voordeel opleveren. Dat op hun 65ste hun vergunning eraf gaat, dat is een bekend feit, dat is een wettelijk vastgelegd iets. Ik heb voorgesteld aan de regering, laten we dan de vergunningen in één doos schieten, waardoor er één organisatie ontstaat die zowel het kleinpersonenvervoer als het taxivervoer kan organiseren. Geautomatiseerd, dat is namelijk het belang van Curaçao. Maar dan moeten we wel ook zo mans genoeg zijn om te zeggen tegen de huidige chauffeurs, u heeft prioriteit en wij garanderen u, indien u wenst, tot uw 70ste, want u wilt namelijk een verlenging van uw vergunning tot uw 70ste, wij garanderen u een baan met een meer dan marktconform salaris. Dat is een aanbod wat ik gegeven heb. Nou, ik ben door mevrouw Sinesta bijna van de tafel afgegooid. Ik vind het echt bijna ongelooflijk dat dit kan. Dat iemand die zich in zou moeten zetten voor de belangen van de taxichauffeurs rukzichtloos alles wegweeft. Terwijl men van mij en van ons bedrijf een meer dan verdubbeling waarschijnlijk van hun omzet had gekregen. Een automatisering had gekregen waar men al jaren omschreeuwt. Ja. Men had een pensioen bij ons kunnen veiligstellen. En ik ben heel blij dat er een hele grote groep taxichauffeurs is, onder leiding van Hubert en Joy bij TSA, die zeggen, ja wacht eventjes, we hebben een dubbel belang. Sterker nog, de automatisering en ook de motoren die ik wil laten rondrijden voor delivery en voor eenpersoonsvervoer, wat nu helemaal niet in de taxichauffeurs handen zit, heb ik gezegd dat heeft prioriteit om ook bij de taxichauffeurs neer te leggen. Die moeten daar de leiding over krijgen. Waarom? De groep van 200 taxichauffeurs is heel krachtig en heeft eigenlijk de meeste ervaring met klein vervoer. Alleen de vraag is, hoe vaak gaat een Antilliaan, en dat is een open vraag, hoe vaak gaat een Antilliaan nu op dit moment met een taxi als hij naar ergens naartoe moet? Dat is maar heel weinig. Alleen het probleem wat de Antilliaan op dit moment ervaart, is dat hij bij een busstation gaat zitten en dan kan wachten tot er een bus komt, als die komt, want soms komt de bus even niet. En dat is een wij moeten gaan afronden, het is al een half uurtje geweest. Je krijgt hier als antwoord van een van de taxichauffeurs, ik neem uw uitnodiging aan, dat is Henry Platen die zegt dat. Er zijn nog andere taxichauffeurs die aan het kijken zijn, Adamus Rossi en die tag ook Maide Medina, dat is van de bond van de taxichauffeurs. Als slotfase, jij gaat over 14 dagen weer naar Curaçao. Gelukkig. Dan ga je weer met de taxis aan tafel. En dan neem ik aan dat er ook een de richting zal uitgezet worden van oké, wij willen, dat moet zeggen 2022, aan de slag op Curaçao. Ja, ik zal daar heel eerlijk in zijn. Wij kunnen in augustus, september kunnen wij al beginnen. Wij hebben een aantal reisorganisaties, inmiddels ook al een overeenkomst. Voor mij is het heel eenvoudig. Wij willen iets brengen wat goed is voor het eiland. Ja. 90% van de mensen die bij ons werkt is Antilliaans. Dat is ook volledig in Antilliaanse handen. Wij geven ook van onze bestuurszetels in ons bedrijf. Die gaan ook deels naar de taxichauffeurs en naar de Antilliaanse overheid. Ik ben er niet voor, geen voorstander van. En sterker nog, ik zal mijn rug ook keren naar het eiland als men denkt dat ik daar voor eigen parochie zit. Ik wil iets toe kunnen voegen. Een mooi bedrijf bouwen, maar wel iets toe kunnen voegen aan het eiland. En ik wil iets goeds toevoegen aan de chauffeurs. Als de chauffeurs nadenken over mijn aanbod, waarin ik gewoon simpelweg zeg, ik garandeer jullie een baan tot je 70ste. Ook al ben je wellicht je vergunning kwijt. En die vergunningen die vallen in één doos. Het mag een doos zijn van de overheid, het mag een doos zijn van ons. Het maakt mij niet uit waar die valt, als het maar georganiseerd is.
Als Ja. de chauffeurs zeggen nee, is het nee, dan keer ik mijn rug. Het maakt voor ons niet uit. Ik wil iets goeds toebrengen. En de wijze waarop ik door de vakbond behandeld ben, de mevrouw die de belangen behartigt, die tegen mij aan tafel heeft verteld dat het fantastisch gaat met de chauffeurs. En dat het nog nooit zo druk is geweest. En dat echt wat ik eigenlijk kwam doen, is mijn raadsel. Gelukkig hebben Hubert en Enjoy met TSA mij kunnen overtuigen. Van joh Bob, ik weet het niet, maar iemand heeft denk ik zijn hoofd gestoten. Ik wil er alles aan doen om de taxichauffeurs netjes het aanbod neer te leggen. En als men het niet aanvaardt, dan is het nee. En dan is het aan de Wat keuze zou, van mensen individueel. als laatste vraag, het klinkt een positieve initiatief, maar wat zou u kunnen zeggen van oké, dit is de scherpe randje hieraan, misschien moeten wij samen hieraan nog gaan werken, zodat het echt een goede onderneming wordt voor het eiland Curaçao. Nou ja, wij hebben gezegd, dat hebben we ook toegezegd. Het zijn voor ons een aantal dingen die van belang zijn. Het als één groep opereren, maar het ook als één groep bewegen. Het servicen voor mij heel belangrijk van de toeristische sector. Daarmee breng je namelijk het eiland naar een hoger niveau. Dat brengt een aantal dingen met zich mee. Dat brengt het scooterverhuur met zich mee, maar dat brengt ook met zich mee het eenpersoonsvervoer op Curaçao, maar ook de delivery. Ik zou dat heel graag in de handen houden van de taxichauffeur. Sterker nog, het liefst zou ik zeggen, en dat is ook mijn aanbod geweest, geef elke taxichauffeur het eerste recht met zijn huidige vergunning om een aantal motoren gemaximeerd op 1000 onder zich te nemen. Dus hebben we gezegd, we moeten 1000 motoren voor delivery en eenpersoonsvervoer het eiland op. Dat hebben we uitgerekend dat de beste, de meest optimale hoeveelheid is. Ik zou, en dat is mijn aanbod ook geweest, elke taxichauffeur willen zeggen, u heeft het recht om de eerste 5 te nemen. U mag dat servicen, u mag daar geld aan verdienen. Dat is uw profit. Eindigt uw vergunning bij 65, geen enkel probleem. U wil graag tot 70 doorwerken, dat heeft u ook aangegeven aan de regering. Dan gaat u 5 jaar in dienst bij het bedrijf. En dan krijgt u meer dan marktconform salaris. Daarmee is uw pensioen gegarandeerd. Dat is mijn aanbod. En dat blijft ook staan. Hey Bob, hartstikke bedankt voor je tijd. Hopelijk word je warm verwelkomd over 14 dagen in Curaçao na deze interview. Ik neem aan dat andere media's u ook zou willen spreken over 14 dagen als je daar bent. En wij houden contact. Wij willen zeker in de toekomst meer horen van het project en hoe het staat. En hoe snel het kan starten op het eiland. Wij zijn heel blij. We zijn heel blij zoals de regering meewerkt. We hebben meer dan medewerking van de regering. Het gaat zeer voortvarend. En ja, het enige wat ik kan zeggen, ik ga met iedereen graag in gesprek. We zullen bijeenkomsten organiseren en dat zullen we heel duidelijk nog een keer uitleggen. En elke vraag die er is kan beantwoord worden. We willen dat graag open en transparant met de mensen bespreken. Het moet voor iedereen goed zijn, goed voelen en ook een mooie toekomst bieden. Oké. En ik ben, wat dat betreft blij dat ik weer naar Curaçao kom, want ik vind het een fijn eiland. Ja, hartstikke bedankt. Tot de volgende keer. Super, dankjewel. Oké, hoi. Sim, chamamos para o programa Menhora, Lie, modo que nós poda papia com inversionista aqui, para nós tender de baixo planang, para o Curaçao, ela sinta como ministro-presidente, que me estava somente interessante para nós conversar com ele. Meeting vai, duas coisas, me bateria na 3%, mas bem busca thuisje, anto akirato Alemanha tonga, que me di. We hebben natuurlijk aan back, so we met de klabade in televisie, basically. Akirato, 10 soort die Holanda 14 Curaçao, lo beting The Shining Light. Wat we betekenen? Zolang toen